Do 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 wop wop do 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 Dus ik kocht mezelf een nieuwe brommer. Ik had niks meer om mijn oude roesfiets. Kofferbakje vol met spontane rietjes en beloftes. Maar ze zat in een cabrio, zo van boeit niet. Dus ik fixte mij de nieuwste iPhone. Genoeg camera's en opslag voor terabytes romantiek. Deze staaltje technologie is buitengewoon. Ze zei allemaal goed en wel, maar mocht je ook koffie? Duidelijk niet onder de indruk van mijn avances. Ik wou alles en nu blijf ik achter met niks. Slikte de teleurstelling weg met ogen die glansden. En ik greep terug naar mijn fiets. Oké, ik moest veranderen van tactiek, maar inspiratie groeit niet aan de bomen. Ik vroeg het aan de chatbox, heb jij soms ideeën of niet? Hoe imponeer ik de moderne vrouw van mijn dromen? Hij antwoordde mij net iets te cryptisch. Als ze houdt van orchideeën, koop dan orchideeën, vriend. Dure woorden en humor even belangrijk als gym. Laat ze voelen, ik ben ook intellectueel fit. Hij ging verder over wederzijds respect, sociale verwachting en allerlei genderrollen. Ik dacht, hey, deze is geen praktische niet meer. Weet je wat, ik koop maar gewoon een nieuwe brommer. Dus ik kocht mij een nieuwe brommer. Duidelijk, maar voor niks. Want ik kocht mij een nieuwe brommer. En zij vloog voorbij F16. En ja, ik kocht mij een nieuwe brommer. Maar zij zei, dat is niet sportief. Dus ik liet mij een nieuwe brommer. En greep terug naar mijn fiets. Yeah.